En dan iets heel anders. Verkeersboetes. Die zijn in Nederland echt veel te hoog. Het boetesysteem is totaal uit de hand gelopen. Het is een trap in de ballen van de rechtsstaat. En het helpt steeds meer mensen complete vernieling in. En volgens mij voelt iedereen dat ook aan. Verkeersboet, ja, hier in de zaal ook. Overal. Een breed gedragen statement. Verkeersboetes zijn veel te hoog. Nou, ik vind de verkeersboetes in Nederland sowieso draconisch. Ja, dat slaat nergens op. Dat is veel te veel allemaal. Hoe moeten mensen dat toevallig allemaal betalen? Ja, dat is eigenlijk allemaal, ja. Ja, en deze mevrouw kan het weten, want zij krijgt 2 keer per week een boete voor rijden met een getinte voorruit. Goedemorgen, verkeerspolitie. Mevrouwtje, even het raampje open. Dank u wel. Dat praat wat makkelijker. Maar dit bedoel ik dus. Iedereen zegt dat de verkeersboetes te hoog zijn. En vandaag wil ik voor eens en voor altijd tegen die mensen zeggen: jullie hebben gelijk. Hier, laatst nog. Een rechter die zegt: dit kan zo niet. Mensen komen door die hoge boetes in de schulden terecht. En hij verwijst zelfs naar het toeslagenschandaal. Hij zegt dus eigenlijk: als we niet uitkijken, dan eindigen mensen als Angela de Jong. Dus waarom doet Nederland zichzelf dit aan? Spoiler, het is nog veel lelijker dan je denkt. Ik ga het allemaal uitleggen. Ik doe mijn jasje uit. Het is tijd voor... Het was niet dan donderdag. En vandaag. We gaan snel beginnen, lieve mensen. Vandaag duiken we in verkeersboetes en waarom die te hoog zijn. En dit raakt ons allemaal. Ja, iedereen doet wel eens iets wat niet mag. Daar kun je gewoon ook eerlijk over zijn. Hebt u wel eens achter het stuur? Nee, helemaal niet. Nee. Ja, eerlijk? Nee, eerlijk, ja, zeker. Nog nooit gedaan? Nou, misschien een keer. Hierna heeft hij per ongeluk een dubbele moord bekend. Ja, misschien 1 van de 2. Oké, allebei. Goed, laten we eerst eens kijken waar we het over hebben. Hoe hoog zijn de boetes tegenwoordig? Nou, te hard rijden bijvoorbeeld, als je 120 rijdt, waar je eigenlijk 100 mag, kost dat €223. Door rood rijden €310, telefoon in je hand €430. En €310 boete voor onnodig geluid veroorzaken, zoals toeteren. Een Turkse bruiloft kost tegenwoordig dus al 3 ton. Dat zijn forse bedragen. En ze zijn ook flink hoger dan in de landen om ons heen. 20 kilometer te hard kost in Duitsland maar €88,50. Dat is ruim de helft goedkoper dan hier. En door rood rijden is in Nederland 1,5 keer zo duur. Mensen gaan tegenwoordig naar Duitsland om door rood te rijden. Klinkt crazy, maar je haalt het er makkelijk uit. Zeg. Oké. Dus de Nederlandse boetes zijn superhoog. En dan is de vraag, waarom? Nou, daarvoor moeten we even terug naar de jaren 90. De tijd van Nike Air Max, Too Unlimited op je Discman... helemaal alleen in de grote pauze je boterhammen wegspoelen met Yogo Yogo. Erachter komen dat je klerenziel aan het drinken bent... en dat je er waarschijnlijk dus net je gezicht hebt gewassen met Yogo Yogo. Ik wil niet terug naar de jaren 90. Maar oké, voor sommige mensen waren de jaren 90 heerlijk. Hebben jullie boetes nog wel eens liggen? Ja, jawel. Met name parkeerboetes in Amsterdam, dat administratieve rotzooi de helft kwam niet door. Daar maak je gebruik van. Betaalt gewoon niet. Precies. Ja. En deze nonchalante circusbaron maakte slim gebruik van het systeem. Want in die tijd vielen verkeersovertredingen onder het strafrecht. Als je te hard reed, dan was de boete eigenlijk een schikkingsvoorstel van justitie. En als je dan niet betaalde, werd het automatisch een rechtszaak. Maar er kwamen steeds meer auto's, dus dat werden zoveel rechtszaken... dat de politie en de rechtbank er geen tijd meer voor hadden. En dus werden veel boetes kwijtgescholden... waar mensen als Snort Kelder dan weer van profiteerden. Dus toen zei de overheid, dit kan zo niet langer. We bouwen een heel nieuw systeem voor de verkeersboetes. Lichte verkeersovertredingen staan vanaf morgen niet meer in het wetboek van strafrecht... maar worden direct door de politie afgehandeld. En dat betekent snel een boete in de bus waar je niet meer onderuit komt. Ja, in 1992 werd de wet Mulder ingevoerd. Vernoemd naar deze meneer, Albert Mulder. Hij bedacht als ambtenaar een nieuw boetesysteem... waarin lichte verkeersovertredingen niet meer via het strafrecht gaan... maar via het bestuursrecht. Het zijn nu administratieve boetes. En je kunt nog in beroep gaan en dan kan er uiteindelijk nog een rechter naar kijken... maar als je niet betaalt, dan krijg je automatisch aanmaningen. En dat is het grote verschil. Er komt dus in principe geen rechter aan te pas. Dus dat scheelde heel veel tijd en geld.
En die Mulder is zo'n held in boeteland dat die lichte verkeersovertredingen tegenwoordig Mulderfeiten worden genoemd. En daarom staat er ook altijd een M rechtsboven op je boete, zodat je weet dat het een overtreding is van de wet Mulder. Dat is cool, toch? Het is zelfs een werkwoord geworden. Hier, ik ben gemulderd of ik mulder. Of opmulderen, anders mulder ik je helemaal de mulder. Laatste Mulderfeitje. Weet je waar Albert Mulder geboren is? Geef even een paar hints. Het ligt tussen Diever, Eemster, Lee en Westeinde. Nou? Dwingelo, ja, heel goed. Maar wat een dag voor Dwingelo. Die mensen worden helemaal gek. Liefde voor Dwingelo. Maar hij heeft dus in 1992 het hele boetesysteem herzien. En er reed in die tijd zelfs een Mulderbus door het land. Morgen start met deze bus van het Vliegende Mulder-team een landelijke voorlichtingscampagne over de nieuwe regeling, de zogenaamde Wet Mulder. De Flying Mulder Squad. En ik weet dat nog goed, dat was doodeng. Dat ding reed 180. Maar goed, die wet werd dus een groot succes. Want het scheelde heel veel gedoe, het ging allemaal vanzelf zonder dat er een rechter aan te pas kwam. En voor kleine overtredingen met lage boetes is dat natuurlijk prima. En dat is ook waar de wet voor bedoeld was. Hier, met boetes zo laag zelfs dat er nauwelijks valt voor te stellen dat betaling ervan te zwaar zou zijn. Die automatische aanmaningen die waren dus bedoeld voor mensen die hun boetes niet wilden betalen. En niet voor mensen die niet konden betalen. Maar dat principe is de laatste 10, 20 jaar behoorlijk naar de achtergrond gemulderd. Want die verkeersboetes zijn gigantisch veel hoger geworden. En het was al niet leuk, hè, boetes. Maar misschien ken je nog dat schrijnende voorbeeld van die armlastige saaprijder uit Bussum? Hier. Waarom zit u me zo te hinderen? Ik ben 1 keer met Rini op, dan ga je me meteen lastig van wonen met z'n allen in een aardig dorp. Kijk, het is natuurlijk in een land waar drugsbendes rondlopen. Dat ik hier opgehouden word voor 10 minuten voor zo'n onzin. Er zijn hier bepaalde grote verschillen in dat land. En dat betekent onder andere dat mensen zoals ik niet door mevrouw van de straat gehaald kunnen worden. Dat gebeurde vroeger. Goedemiddag. Yep. Trouwens, €90, daar lachen we nu om. Want kijk even hoe die boetes gestegen zijn. In 2008 gingen ze met 20% omhoog, toen met 15%, daarna nog eens met 15% en vorig jaar weer met 10%. En intussen zijn ook nog even de kosten voor niet op tijd betalen verhoogd. Sterker nog, verdubbeld. En misschien denk je, ja, oké, dat is inflatiecorrectie. In 2008 kocht je voor 6 gulden een hoekhuis. Maar dat is onzin. Dit is veel meer dan de inflatie. Kijk, als je in 1992 door rood reed, kostte dat 100 gulden. Nou, dat zeg je misschien weinig. Ik zelf was toen 12, dus voor mij betekende 100 gulden toen 1000 kikkertjes, 80 zure matten, 2 Donald Duck pockets en een pakje halfzware check. Nogmaals, het waren andere tijden. Maar in 1992 was 100 gulden 4% van het bruto minimumloon. Oké, best wel veel, maar niet dat je meteen denkt, oh, nu kan ik geen boodschappen meer doen. Maar hoe is dat nu? Nou, door rood rijden is veel duurder geworden. Dat kost nu €310. En dat is 14% van het huidige minimumloon. Dat is 3,5 keer zoveel als vroeger. En nog steeds hebben we soms mensen die er redelijk vrolijk mee omgaan. Zoals deze meneer, die werd betrapt op telefoongebruik vanuit een speciale politiebus. Door die touringcarbus bent u gepakt? Dat was toch hij? Ja, maar die pakken ze dan ook. Oh, de bussen, die krijgen opdracht om mij te pakken en aan de kant te zetten. Ja. Ah, een goed systeem. Helemaal goed. Ja. Nu lacht hij nog, maar laten we even kijken wat er gebeurt als hij te laat betaalt. Want dat kan gebeuren, hè? Omdat je de envelop kwijt bent, of omdat je even geen geld op je rekening hebt, of omdat je in het ziekenhuis ligt met een zure mat en een halfzware checkvergiftiging. Nou, in 1992 kostte de eerste aanmaning je 25% extra. Tweede aanmaning 50% erbij. Dus bij ons, door rood voorbeeld, kwam je dan op 8% van het minimummaandinkomen. Kijk, dat is hoe de wet Mulder is bedoeld. Je maakt een foutje in het verkeer, krijgt automatisch een redelijke boete. En als je dat weigert of je let niet op, wordt het wat meer. Maar wat als je nu te laat betaalt? Je boete begint dus al op €310, maar nu is de eerste aanmaning meteen 50%. Dus dan zit je al op €465. Nou, dat kun je dan waarschijnlijk ook niet betalen. En dan komt er een tweede aanmaning en die is nu 100%. Dus dan gaat het hele bedrag nog eens keer 2. Dus dan zit je op €930. Oftewel 41% van het bruto minimumloon. Bijna je halve maandinkomen weg. Dus dan heb je echt een probleem. En dan denk je, 2 aanmaningen, wie laat het nou zover komen? Nou, meer mensen dan je denkt. 1 op de 8 mensen die een boete krijgt, krijgt ook een aanmaning. En van die mensen krijgt meer dan de helft ook een tweede aanmaning. Dus dat komt heel vaak voor.
En als je dan niet rijk bent, dan moet je je spaargeld opmaken. Of geld gaan lenen. Of snel trouwen met een of andere crypto-lul. Of iedereen die je ooit hebt getrakteerd alsnog een tikkie sturen. Of in elk geval iets ingrijpends. En anders leggen ze beslag op je bankrekening... of ze komen letterlijk je spullen halen. En het kan zelfs je woning kosten. De eerste boete was geloof ik €120. Of €90 zelfs. Het bedrag loopt dus snel op door verhogingen en bijkomende kosten. CJIB haalt tot 3 keer toe €376 van de rekening af... waardoor zijn huur niet kan worden geïncasseerd. Door de huurachterstand wordt Schoenmakers uiteindelijk uit zijn huurwoning gezet. Toen heb ik 2 maanden in een bos gewoond, in een tuintje. Jeetje mina, door een verkeersboete eindig je in een bos. En het is pijnlijk, maar ik moet het toch zeggen... dat is wild kamperen. Ook weer €170 boete per nacht. En... ja, maar man, ga me niet in. En dat mensen zo in de schulden komen, gebeurt heel vaak. Hier, bij 125.000 huishoudens met schulden... komt dat helemaal of deels door die aanmaningskosten. Zoals bij deze meneer, die een foutje maakte... waardoor zijn motorfiets niet was uitgeschreven. Willem Stelling is aan het einde van zijn Latijn. Al 4 jaar lang wordt hij achtervolgd door het CJIB... vanwege een boete voor een niet verzekerde motorfiets. Ik krijg de 23e mijn geld en de 24e is alles weg. En dan loop je bij de buurvrouw te eten... en uiteindelijk probeer je ergens zomaar een beetje te behelpen. En dan zit je ook nog in een veel te klein kooitje. Nee, het ging om die man, niet om die vogel. Het was die man die hoorde. Maar een verkeersboete kan dus je hele leven op zijn kop zetten. Dat gaat allemaal vol automatisch, zonder dat er een rechter aan te pas komt. En dat is niet hoe de wet Mulder is bedoeld. Die boetes die zijn echt veel te hoog. En dan heb je altijd mensen die zeggen... ja, eigen schuld, dikke bult, hè, moet je maar opletten. Hè. Regels zijn regels. Terecht. En waarom? Omdat ik vind, als je de wet overtreedt, dan hoort daar een boete bij. Ja, dat is niet leuk, maar daar heb je geen last van als je je aan de regels houdt. Ik denk dat je het zelf ook in de hand hebt. Als je te hard rijdt, ja, dan kun je een boete oplopen. En als die dan hoger is, ja, dat is een risico die je neemt. Dus. Te hard rijden en door rood, en die kunnen niet hoog genoeg zijn, die boetes. Je mag niet door rood rijden, helaas. Nou, helaas. Nee, het mag niet. Dat is prima. Helaas, althans prima, maar wel jammer. En terecht, helaas. Maar dit is zo'n gekke redenering. Want ten eerste, iedereen maakt wel eens een foutje. Nou ja, behalve deze man. Ik rij standaard 100 km/h op de snelweg. Je bent een brave burger. Ik ben een hele brave burger, ja. Waar? Op dat vlak wel, ja. Ja, op dat vlak wel, ja. Je moet niet in mijn tuin gaan graven, zeg maar. Maar dat iets niet mag, betekent niet dat elke straf gerechtvaardigd is. Een rolletje Mentos stelen mag ook niet. Maar het zou krankzinnig zijn om daarvoor iemands hand af te hakken. Want ja, appen in het verkeer is heel erg fout en veel te hard rijden ook. Maar in een rechtsstaat moeten straffen proportioneel zijn. Dus dat ergere dingen ook harder worden bestraft. Maar in Nederland zijn de boetes voor verkeersovertredingen veel harder gestegen dan voor ergere dingen die nog wel onder het strafrecht vallen. En dat leidt tot best wel scheve situaties. Ik bedoel, wat dacht je van eenvoudige mishandeling? Slechtste openingszin ooit, hoor ik nu. Maar dat is als je iemand slaat, maar dat hij niet gewond raakt. Dat valt onder het strafrecht en die boete is €400. Dat bedrag is de laatste 30 jaar gewoon netjes met de inflatie meegestegen. Maar verkeersboetes die zijn intussen 3 keer over de kop gegaan. Parkeren op een invalideplek bijvoorbeeld kost inmiddels €500. En dat is ook verkeerd natuurlijk, maar holy shit. Als je iemand in een rolstoel ziet, kun je hem tegenwoordig nog beter een klap geven dan op zijn plekje parkeren. Qua boete dan, hè? Qua boete dan. Qua boete. Niet doen. Allemaal niet doen. Ik bedoel te zeggen, de balans is echt zoek. Maar dan is nu de vraag, waarom? Waarom worden die Mulderboetes steeds maar verhoogd en de rest van de straffen niet? Werd verkeersveiligheid een speerpunt? Gaan mensen zich beter aan de regels houden met hogere boetes? Nee, nauwelijks. Er is een heel klein effect op het weggedrag, maar dat staat echt niet in verhouding. Of zou het misschien gewoon om geld draaien? Dat zou wel een beetje lelijk zijn. Maar je hebt altijd mensen die dat roepen. Ik heb het idee dat het gaat meer om het geld verdienen inderdaad dan het probleem op te lossen. Het is een melkkoe. Het is het enige waarvoor ze het gebruiken. Zoveel mogelijk geld binnenharken. Ik pas ervoor om melkkoe te zijn voor de overheid. Dus ik gebruik zoveel mogelijk mijn fiets. Ja. Zo erg is het al. Mensen gaan fietsen in plaats van lekker met de auto. Dat moeten we toch niet willen? Maar dit soort mensen die serieus denken dat de overheid, onze overheid, dat die verkeersboetes gebruikt om geld te verdienen, dat het echt zo cynisch is. Dat soort mensen, die hebben gewoon weer gelijk.
Het is echt waar. Het ministerie van Justitie gebruikt verkeersboetes al 20 jaar... om zijn eigen begroting rond te krijgen. Want die boetes die komen op de rekening van het ministerie van Justitie. En niet bij de Belastingdienst, zoals normale inkomsten, maar bij Justitie. Hoe hoger de boetes, hoe meer geld er binnenkomt bij Justitie. En natuurlijk, ik wil ook dat Justitie genoeg geld heeft voor agenten en rechters. En dat ze zo af en toe hun naam kunnen veranderen in Veiligheid en Justitie... en dan weer terug naar Justitie en Veiligheid. Dat is allemaal superbelangrijk. Maar de minister die zeg maar profiteert van die boetes... die bepaalt ook of ze worden verhoogd. Dus die zit zo van, wil ik meer geld of wil ik minder geld? Moeilijk, maar doe maar meer geld. Andere ministers kunnen dat niet, hè? De minister van Onderwijs kan niet opeens zeggen... huiswerk niet gemaakt, €1000! Nee. En niet alleen de man op de straat, en ik vind dat raar... maar ook de expert op de stoep. Het is niet voor niks dat de rechterlijke macht anders is dan de uitvoerende macht. Dat is een soort van de kern van de rechtsstaat. Het is slecht als een staat zelf... een belang heeft bij het opleggen van een boete... omdat ze graag inkomsten willen genereren. Precies. Je moet echt niet hebben dat mensen bij elke bekeuring gaan denken... oh, is de begroting nog niet rond? Staat de minister van Justitie weer rood? Dan worden agenten een soort belastinginners. En daarom is ook de politie niet blij met al die verhogingen. Hier, dit was al in 2013. Per ongeluk toeteren kost €350. Veel te veel, zeggen politiemensen zelf. Dit zijn hardwerkende mensen die gewoon op pad zijn om van alles en nog wat te doen... en dan mensen laten stoppen en zeggen dit kost u €300. Dat vinden we echt te veel. Ik denk dat we met de hoogte van de boetes echt zijn doorgeschoten. Ja, dus zelfs de politie vindt de boetes te hoog. En logisch, de politie wil mensen helpen en niet hun eigen salaris bij elkaar mulderen. En ook het Openbaar Ministerie wil dat de boetes verlaagd worden. De rechter, zagen we net al, die maakt zich ook zorgen. En ook de Raad van State zegt bij elke verhoging van de mulderboetes... regering, doe dat nou niet. En zelfs het CJIB, je weet wel, die lui die de boetes innen... die willen af van die hoge aanmaningskosten... omdat ze soms onredelijke gevolgen hebben. Het is nooit een heel goed teken als de beul zegt... sorry, majesteit, maar moet dit echt? Maar echt iedereen die er verstand van heeft... roept al jarenlang, dit kan zo niet langer. En toch worden ze steeds maar weer verhoogd. Bijvoorbeeld door Dylan Jessicus. Die naam mag je meteen weer vergeten... maar zij was 2 jaar geleden was ze minister van Justitie. En wij gaan even kijken hoe zij probeert... om vragen over die schandalige verhoging te ontwijken. Mevrouw Jessicus, korte vraag. Ja, waarom doet u alsnog een boeteverhoging... terwijl een eigen onderzoek daartegen heeft geadviseerd? Ik wil helemaal geen boeteverhoging doen. 10%? Nou, een deel is indexatie en 4,3% is een verhoging... die ik anders bij de politie of zo had moeten weghalen. En ik ga niet bezuinigen op agenten. Maar er is nog... Dus rij veilig, krijg geen boete, dan komt alles goed. Nee, dan komt helemaal niet alles goed. Want zonder boetes gaat het ministerie van Justitie blijkbaar failliet. En ook het huidige kabinet heeft alweer een verhoging van de boetes aangekondigd. Waarom? Nou, om een gat op de begroting te dichten. Want er zijn grote financiële uitdagingen. Oh ja, weet je wat een grote financiële uitdaging is? Honderdduizenden mensen met schulden vanwege die veel te hoge boetes en aanmaningen. En dat die rechter aan het toeslagenschandaal dacht, dat is echt niet zo gek. Want ook toen was de staat een meedogenloze machine... die steeds hogere boetes uitdeelde aan mensen die ze niet konden betalen. Wat uiteindelijk leidde tot echtscheidingen en zelfmoorden... uithuisplaatsingen en Nicolien van Vroonhoven. En nu is er dus weer zo'n groot nietsontziend systeem opgetuigd... waar mensen aan kapot gaan. Dus ja, wat moeten we doen? Nou, heel simpel, die mulderboetes en aanmaningen flink naar beneden gooien. En wat mij betreft... En wat mij betreft ook alle openstaande aanmaningskosten kwijtschelden. En ja, ik snap, als we dat doen, heeft Justitie meteen een begrotingstekort. Dus ja, daar moet dan meer geld naartoe, of ze moeten bezuinigen. Of, wat ook kan, dat je die boetes die omlaag gaan... compenseert door meer boetes uit te delen. Nieuwe, kleine boetes. Bijvoorbeeld voor, wat dacht je van, zonder oortjes TikTokken in de trein. €35 boete. Hallo, Wet Lubach. Dat is de Wet Lubach, kun je herkennen aan een kleine L rechtsboven in de bekeuring. Of op de eerste mooie lentedag in de tuin aan de slag gaan met een schuurmachine. Dat de hele buurt denkt, dan ga ik wel weer naar binnen. Kap daarmee, €50 boete. Of mensen, ik ben nog niet klaar. Mensen die in de supermarkt via hun kind tegen jou gaan praten. Volgens mij heeft die meneer een beetje haast. Ja, die meneer heeft een beetje haast, ja. €25. Dit wordt ook strafbaar. Deze ook. Zeggen dat je niet hebt geleerd en dan toch een 9 halen. Dat is dan €90, dankjewel. Mensen die immuun zeggen. Boete!
Mensen die iets zeggen en daarna zeggen... maar dat mag je zeker niet meer zeggen. Nee, dat mag je niet meer zeggen. 110 euro. Of deze. Je zit in een tv-studio en er klinkt een lekker nummertje. Bijvoorbeeld deze. En dat je dan meteen als een debiel gaat zitten meeklappen. Niet alles is muziekfeest op het plein. Iedereen 80 euro boete. Iedereen. Je kan straks daar pinnen. Of tegen iemand met een Magnum zeggen... wist je dat daar evenveel calorieën in zitten als in een pakje boter? Ja, 120 euro boete. Laatste dan, als minister van Justitie de verkeersboetes verhogen... om een begrotingstekort te dichten. 500.000 euro. Vind ik nog niet. En, weet je wel... ik snap dat je geld nodig hebt... maar sloop niet de rechtsstaat door het boetesysteem te misbruiken. En tot zover... de show. Afleveringen zijn terug te kijken op Videoland. Fragmenten op YouTube. Dit was Lubach. Ik was Arjen. Veel plezier met je weekend en we zien elkaar maandag. Tot dan.